Boeren in de 4 omkrieten van Noordburgum vinden nog heel dit stikjes van zonnepaneel. Die binnen afkomstig van het dak van houthandel Van der Wal, die het verleden week voor slijn in de Jeskelijn waard. In de magen van een koe is zo'n stukje levensgevaarlijk. En dit binnen dus de stukjes die we vinden in het loon. En dat binnen vooral namelijk treihoekjes van de ontplofte zonnepanelen. En die binnen als bledjes van een beem, Safire Kaam, 10 kilometer vanaf de bron. Het boerenbedrijf van Geraldine Havenkamp-Turkstra in Kolmersweg had 60 bunder groen. De helft daarvan is intussen kunnen oprommen met hulp van de vrouwen van voetbalclub Friese Boys. De kei die nou nog binnenrennen, gaan in kwarten wennen boeten. We hopen dat na je weekend dat het mooi droegend waar wordt. En dat het loon goed kan opdroegen en dat we dan dus eerst snee kunnen winnen. En de gemeente zei dat er komt dan iemand te schouwen. Maar ja, als die of jouw week of zo een keer komt te schouwen, ja, dat is dan te laat. Dus daar wachten we net op. Dus we gaan zelf zorgen dat de grijders zo skim mogelijk is. De gemeente adviseert je boeren het versmarge land te menen en de afvier van het gas toch een erkende afvalverwerker dwaan te litten. Maar dat is nevens boer van der Meer van Twislarheide geen optie. Je had de kosten voor het afvoeren, je bent het voer ben je kwijt, je moet beneden keertje en dat moet echt dan vergoeden worden. Want ja, dit hebben we zelf net niet. Die mensen dat is zo slim als eten als dat spul afbaand is, die zijn ervan verzekeren, maar de vervalskade wat we hebben, niks. En dat is het probleem op het moment. De 100 kei van der Meer rennen in land dat nevens hem heel doskien is. Van der Meer had likwijls nachts zien bunder dat een soort deeltjes voor binnen. Hij wil graag weten hoe dat afhandelen wordt.